To rehearse. No, master. We have been invited to the Lake District Summer Music Festival. Ah. After the tam tam tam. No. Yeah. Exactly. Yes. You know when that always makes the tam tam tam. Weer al. Is dat ongeval gebeurd, Diede? Zeg het een keer. Ja. Dat komt toch dat linksrijden hier in Engeland. Hè? Ja, dat is dus tegennatuurlijk. Hè. Dat linksrijden, dat is... Ze willen averechts doen, die Engelsen, maar ze kunnen het niet. Er moet een balans zijn tussen het streven naar perfectie en de impulsiviteit of de creativiteit op het moment. Countryside of Lake District is very inspiring indeed. Ladies dressing. Yes. Sorry to come in the ladies dressing room. Dat je bezet bent, dat je een andere madame niet meer schoon mag. Je mag kijken ook dat er op de menukaart staat, maar je moet dus gaan eten. Dat kun je dan een keer niet vragen, je hebt hier passeren. Maar dat met een karke niet gewoon komen voor de koffie. Ik zeg het u, die violisten, die willen altijd rapper en rapper spelen. Fortunately, I was blessed with this enormous pack of brains. Links het prinsessenkwartier, tot gisteren nog bekend als het Da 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 da